30 Minutes nummer 1582 met een uitzending voor vandaag, 22 maart 2019. Waarschijnlijk ben ik net iets na 7 uur. Dat is overigens het bulletin van vrijdag. En ik zie nu dat ik helemaal geen tekst geschreven heb voor vandaag, maar ik kan het wel vertellen. Data vandaag, dat begint met veldhel. Alle frequenties zijn rond de 1500 hertz. Daarna is er MFSK 32, maar het schakelt automatisch, dus dat zal verder geen probleem zijn. En het sluit af met een plaatje die betrekking heeft op de tekst die daarvoor geweest is. Verder hebben we een aflevering van de serie over repeatertechniek en een aflevering over de serie, of uit de serie spionageverhalen. Dit is deel 12 van de serie over repeatertechniek. Bijna een week geleden waren we gebleven bij een beschrijving van de software SVX-Link. Die software kun je als controller voor je repeater gebruiken in combinatie met diverse andere functies die vanuit het hoofdmenu van de repeater via DTMF kunnen worden opgeroepen. Alle notificaties en statusmeldingen doet de software daarbij in spraak met behulp van een ingebouwde spraakgenerator. Modules die er standaard mogelijk zijn, dat is een papegaai-repeater en een Echolink-module. Daarnaast is er een voicemail, met naar mijn opinie beperkt gebruiksnut, omdat een dergelijke mailbox moeilijk te beveiligen is. Het is wel leuk als demonstratie van de mogelijkheden. Een optie die ik zelf redelijk veel gebruik is de METAR-module voor weerberichten voor de luchtvaart. De beheerder van de repeater kan dat weerbericht voor een aantal vliegvelden beschikbaar maken. Een lijst met beschikbare vliegvelden kan via DTMF ook worden opgeroepen. Het zijn dezelfde weerberichten die het weerkanaal van een bepaald vliegveld in de luchtvaartbaan permanent uitzendt. Deze weerberichten zijn standaard beschikbaar op een openbare FTP-server. De betreffende module in SVX-Link haalt het meest recente weerrapport in ASCII-vorm van de site en de spraaksynthese in de software leest het weer vervolgens op. Er zit daarnaast ook nog een propagatiemodule in, tenminste die kan erin, in vergelijking met die in de Hobbyscope-repeaters. Met een andere module standaard meegeleverd met de software kun je toonslotcodes genereren, bijvoorbeeld om iemand op te roepen of om een apparaat met het betreffende toonslot aan boord te testen. De module kan meer dan 20 verschillende toonslotvarianten aan. Behalve deze modules die er standaard bij zitten, zijn er ook nog derde die zelf modules hebben gemaakt, bijvoorbeeld in Duitsland voor de daar via internet beschikbare file-informatie. Zoals ik in een van de vorige afleveringen al beschreef, op momenten dat zo'n module in gebruik is, is de repeater niet toegankelijk vanaf Echolink. Je krijgt in zo'n geval vanaf die weg de melding proberen later opnieuw. Een bijzonder onderdeel van de SVX-Link software is Remote TRX, dat bij PI2NOS en meerdere andere van de Hobbyscope repeaters ook in gebruik is. Remote TRX is een apart programma dat separaat gebruikt wordt. Remote TRX bestuurt ook een repeater. Dit gaat echter vanuit een repeater waar het hoofdprogramma SVX-Link op draait. Deze centrale computer regelt de belangrijke gemeenschappelijke zaken. En ja, er is een soort master-slave verhouding tussen SVX-Link en wellicht meerdere Remote TRX-programma's die draaien. Remote TRX kun je gebruiken om één of meerdere andere repeaters te linken aan de hoofdrepeater waarop SVX-Link dus draait. Dit linken gaat via een IP-netwerk. Als dat via internet gebeurt, maakt het niet uit of de repeaters naast elkaar staan of aan de andere kant van de wereld. Je kunt aan Remote TRX een repeater koppelen of alleen een zender of alleen een ontvanger. De software regelt voor alle Remote TRX-programma's in het systeem en voor de hoofdlocatie welke ontvanger moet worden ingeschakeld en wanneer de zenders moeten worden ingeschakeld. Remote TRX werkt met een hogere datasnelheid en een andere compressie dan met Echolink, dus de geluidskwaliteit en de stabiliteit van de koppelingen daarmee is ook een stuk beter dan van Echolink zelf. Mijn eigen repeater bevindt zich bij mij thuis, net als alle ontvangers en zenders die erin zitten of nog komen te zitten. Ook hier doe ik de koppelingen via IP met Remote TRX, onder andere omdat dat minder gecompliceerd is en de software op deze manier regelt zelf precies hoe en wat er precies gekoppeld of doorgekoppeld moet worden en dit voor alle functionaliteiten en frequenties waarop de repeater werkt. Een bemande repeater maken mag tegenwoordig niet meer. Je kunt met SVX-Link echter wel een hotspot maken, vergelijkbaar met hoe dat bij digitale modus gebeurt. Je kunt daarvoor bijvoorbeeld eenvoudig 1 of 2 LPD-portos gebruiken. Ik heb zelf een aantal jaren een dergelijke repeater met 10 milliwatt gehad, alleen voor mijzelf, dus voor gebruik binnenshuis. De repeater die werkte met 2 LPD-portos, het was inderdaad een repeater. En bij 10 milliwatt wordt de ontvanger van de tweede porto meestal niet door het zendertje van de eerste dichtgedrukt. Dit was een hoofdstuk over verschillende soorten software. Behalve de genoemde repeater software voor Echolink bestaat er ook nog AllStarLink met een eigen infrastructuur waarbij er ook toegang tot Echolink is. Ik heb nog geen ervaring met dit veel modernere systeem dan Echolink. AllStarLink is gebaseerd op een bekende open source VoIP telefooncentrale genaamd Asterisk PBX. Wat ik volgens mij ook nog niet genoemd had, dat is dat er een programma EchoHam is.
voor gebruik van Echo Link op de iMac. Ook hier heb ik geen ervaring mee, dus ik kan er niet zoveel over zeggen. Ik denk dat ik nu alles rond analoge FM repeaters wel zo'n beetje behandeld heb. Heb je nog iets wat je mist? Laat me dat dan weten. Liefst voor morgenmiddag, CQ vrijdagmiddag. Dan begin ik er morgen de uitzending mee. Zo niet, dan ga ik het morgen hebben over lineaire transponders. Verder is er in de uitzending vandaag een geheel nieuw deel 5 van de nieuwe serie over spionageverhalen. We spreken nog steeds over George Blake, nog steeds in Moskou. Hij zou dat land niet kunnen verlaten zonder gearresteerd te worden. Zo schreef Blake in 1990 zijn autobiografie No Other Choice voor een Britse uitgever. De Britse regering stak daar echter een stokje voor, omdat ze niet wilde dat Blake aan zijn acties geld zou verdienen. Blake liet het hierbij niet zitten en spande later een rechtszaak aan vanwege schending van de mensenrechten, omdat de Britse regering vervolgens 9 jaar wachtte voordat ze een definitieve beslissing namen. Blake won dat en kreeg 5000 Engelse ponden schadevergoeding. Pas in 1991, dus 25 jaar na de ontsnapping van Blake, werden Michael Randall en Pat Bottle wegens hulp bij de ontsnapping aangeklaagd. Of was het een Bottle? Blake getuigde bij de rechtszaak via een videoverbinding. De beide heren werden overigens vrijgesproken. In datzelfde jaar, 1991, verklaarde Blake in een interview met NBC News dat hij spijt had van de dood van alle agenten die hij had verraden. Op zijn 85ste verjaardag, dat was in 2007, kreeg Blake de Russische onderscheiding Orde van Vriendschap opgespeld door Vladimir Poetin zelf. Blake schreef een jaar daarvoor op 84e leeftijd zijn tweede boek, Transparent Walls, Doorzichtige Muren. Sergej Lebedev, de toenmalige directeur van de Buitenlandse Veiligheidsdienst van Rusland, schreef daarin het voorwoord. Hij stelde daarin dat hoewel het boek over het verleden ging, het naadloos aansluit op de situatie van het heden. Hij schreef tevens dat Blake op 85-jarige leeftijd nog altijd een actieve rol speelde in de Russische geheime dienst. Blake vierde 5 jaar later zijn 90ste verjaardag. Hij woont nog steeds in Moskou van zijn KGB-pensioen. Hij heeft zijn gezichtsvermogen grotendeels verloren, maar noemt zich nog steeds een overtuigd Marxist-Leninist. Blake ontkent een verrader te zijn en voelde zich immers nooit Brit. Om te kunnen verraden moet je eerst ergens thuis horen. Maar ik hoorde nergens thuis, zo zei hij. Ook een jaar geleden voelde Blake zich nog sterk verwant met Rusland en met het communisme. In de verklaring van november 2017 verklaarde hij dat spionnen van dat land in de huidige tijd de moeilijke en kritieke taak hebben om de wereld te redden in een situatie van gevaar voor een nucleaire oorlog, zoals die opnieuw op de agenda is geplaatst door politici. Het is een echte strijd tussen goed en kwaad, aldus de als Nederlander in Rotterdam geboren George Blake op 95-jarige leeftijd. Na George Blake gaan we genadeloos over naar een andere Nederlander met een rol als dubbelspion. Het speelt zich hier echter af tegen de achtergrond van de Tweede Wereldoorlog. Christian Lindemans werd 10 jaar eerder geboren dan George Blake. Hij zou echter de leeftijd van 95 niet te bereiken. Lindemans, beter bekend onder zijn bijnaam King Kong, werd slechts 33 jaar. Ook Lindemans werd aangestuurd door de Russen. Hij deed het onder de bijnaam Freddy de Smet, Freddy met 1 i op het eind en de Smet aan elkaar vast zoals dat in België gebruikelijk is. Hij deed zich voor als officier van het Belgische leger en als SOE-agent met de security clearance bij de Nederlandse militaire inlichtingendivisie van de toenmalige SOE. Behalve als King Kong stond Lindemans in sommige kringen ook bekend als Le Tué, Frans voor de moordenaar. Dat was wat Lindemans deed, mensen uit de weg ruimen. Hij schoot al bij de minste aanleiding. Er wordt over gespeculeerd dat Lindemans lid was van de beruchte Z-organisatie in Rome van de Britse MI6-kolonel. Er wordt gespeculeerd dat Lindemans lid was van de Z-organisatie in Rome van de Britse MI6-kolonel Claude Dancy. Lindemans werd ervan beschuldigd dat hij de plannen voor operatie Market Garden, de slag om Arnhem, aan de vijand had doorgespeeld en in het bijzonder de aanval daarvan op Arnhem, waardoor de slag om Arnhem een debakel werd voor de geallieerden en met name voor Montgomery, die destijds al onder vuur lag van de Amerikanen vanwege eerder al dan niet vermeende blunders. Montgomery bevrijdde bijvoorbeeld wel de voor de geallieerden zeer belangrijke haven Antwerpen, maar niet de Schelde, zodat de Duitsers controle hielden over wie er wel en niet die haven in en uit konden. Als het waar is dat het door Lindemans kwam dat de slag om Arnhem mislukte, dan heeft hij er eigenhandig voor gezorgd dat de oorlog zeker 6 maanden langer duurde. Daily Minutes zijn dagelijks vanaf ongeveer 1900 uur te beluisteren. De uitzending wordt een dag later om 10:30 ochtends herhaald. Alle mail is welkom op het adres x@xdv.me. Dat is ook te vinden rechts bovenaan de webpagina van de uitzendingen www.pa0ete.nl. De Daily Minutes toont iedere dag weer aan de hand van schokkende voorbeelden hoe een hobby mensenlevens kan veranderen.
De internetfaciliteiten en studiohardware voor Daily Minutes worden gesponsord door 70MHzShop.nl. 70MHzShop.nl. Microfoon naar de toer.